Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Oh, what beautiful story! Happy birthday, Beyoncé! Beyoncé. Soos julle kan sien hier, het my vrou nou seker gemaak ek begin my birthday op die regte manier. Ek praat van balloons, ek praat van 'n koek, ek praat van gifts. Like sy het al die goed gedoen terwyl ek geslaap het. Kyk hoe shock like ek kon nie glo sy het al die goed gedoen terwyl ek geslaap het. Like in die nag het sy opgestaan. Ek dink sy het my op slaap al ingezag, maar that's neither here nor there. Anyway, babes, ek appreciate nou vir jou. As jy nie geweet het ek appreciate jou nie, ek appreciate vir jou. Like, yo, regtig waar. En almal wat gehelp het. Ja, die was amazing om my dag so te begin. En die toon geset vir my birthday, man. Ek het net liefde gevoel. Guys, a book that I'm probably not going to read. Truly. Ooh, ooh, ooh. My wife wants me to be with Jesus. She wants me to be with the Lord. Woo! Y'all don't even know, bruh. Look. Baby, thank you, man. Happy birthday, Mia. Yeah, introduction to the Orthodox Church. I feel like you're probably gonna read this more than me. Thank you, Lord Jesus. For this. Yo, these are the info. So it's over now. Unfortunately, Yo, my birthday's over, guys. Kan een man zo lekker weer gaat nep op een ander man zijn birthday, terwijl ik me ga werken. Kan een man zo afvat op een ander man zijn birthday. Ja, nog wat werk, baby. Kijk, dit is mijn probleem met die feit dat het vandaag mijn birthday is. No? Like, hoe kan het hier een national holiday niet, man? You know, hoe kan die dag hier vallen op een national holiday niet? Niet dat ik wil, allemaal moet weten als mijn birthday niet. Ik is niet zo. Ik kan zien het niet. Maar nou moet ik werk toe rijden traffic. Allemaal moet ook nou op je pad is op mijn birthday. Die least wat ik kan heten is no traffic. You know what I mean? Ik ga niet liggen, jong. Ik heb nog een speed race toe. Om verder aan mijn birthday te gaan, niet samen met mijn vrouw. Amper zoals iemand later, sorry huis. Balloons is still up. Baby? It's still my birthday. Thank you. Welcome to my YouTube channel. Today is Dylan's birthday. And Die kennis van vandaag. Hulle maak so video's van alles. Die kennis is so And nou 20's is. he just asked me to make this video now. This is an old man asking for videos. Ze kan niet kijken wat het voor mijn birthday. You're gonna open the door for me, please, Baby? ma'am. I always open the door for my eldest kid.
En kos asseblief. Laat kos ook vir hom vind. My family. Mommy, don't lie. This is work clothes. Ik laat die aan iets. Hij komt niet onder. Die man het al klaar zijn eerste nap weg. Nap. Ja, ik heb het net al van. Birthday wishes. Round 2. Round 2. Take your bag. Oh, people, laat eens uit. That bag. Nice. Je bent nog niet van testen. Happy birthday! Mami, die laatste keer wat jy van my so van een gat vat. So iets wat ik moet explainen is die dag voor mijn birthday, dus die mijn ma mijn boodschap. Als ik van die week afkom, wanneer ik omkom bij haar huis, dat is belangrijk. Nee? So die reden ook is in mijn boodschap gestuurd is omdat Tiffany wou balloons en koek en gifts ready krijgen om van mij mee te surprise die next ochtend. Nee? So sy moet al goed ready gekry het, en wil sy het weggestikt en dan die next ochtend staan sy nog vroeg op, haal sy al die goed uit om my te surprise wanneer ek opstaan vir my birthday. Maar nou het sy my ma mos nou nodig gehad om vir my te distract as ek uit die week het kom. So nou my ma sê ek moet omkom is belangrik. En om by my ma, ja, ek was so confused. My ma en my sister praat 'n klomp nonsens, jong. My sister praat oor die week, maar die storie kom nie by 'n punt nie. Ek was net so confused. Ek sê nog vir Tiffany, ek weet nie hoekom was ek by my ma gewees nie. Ek was so confused. Min te weet, hulle is besig om my te surprise en die was net die distraction. Jy nou nie gesien hoe lyk ek hier like? Ik heb het gezien. Ik heb het gezien. Nou wat maak ek? Ik heb het gezien. Zij lijkt vervelend. Zij lijkt moeg. Zij lijkt... Het is niet belang wat die aangaan. Ik ken moest voor jou. Zij wil nog niet, ik ken moest hij, dat zij niet bij mijn huis wil komen. Zij wil gaan zitten, zij wil gaan liggen. Zij wil alles zo gemaakt. Zij komt bij je huis toe, zij moeg. En jouw kamer toe met die en daar blij zijn. Daar is zij. Zij is zo gelijk. Zij is zo gelijk. Dus ze is die niet, ze gaan nou lekker, die story nou lekker vertellen. Zij gaan nou Jy was 'n stene uit detail. de reek, die story uit de reek. Dus ik, ja, van, ik denk, Sy het dit hier zit de vriend, nu nog 20 minuten. Is it? And then I asked Matthew yesterday already to go blow these balloons up with helium. But then they told me it's gonna be deflated by today. So I was like, nah, manual labor it is. So I put, As die anders dan wat ek by my ma was. yeah, I put double-sided tape. No, I, So this is an helium. This is double-sided tape. It's double-sided tape. I thought he was having a blast here that time. Wat moet ik nou nog, man? Tiffany zei, another 20 minutes. Oeh, god, die gebruik is maar die hele kop. And he come home met die Pam, he's like, om eerlijk, ek vraag vir hom, is alles alright? Om eerlijk te wees, ek weet nie, jong, ek weet nie of my ma die 'n midlife crisis gaan nie. Hulle het niks gesê nie. Ik weet niet hij gaat zo zeggen. Ik weet niet hij is lief om te zeggen. Hij heeft een protocol niks. Hij is lief om zo te zeggen. Dus denk ik, Oh ja, sy wil ook feature. Alright, so nails klaargemaakt daar. Yo, I look bad. Ja, sy lyk mos maar, sy's 'n baddie. Nails klaargemaakt daar. Toe kom ons huis toe, to change ons. Toe gaan ons terug for some quality time with the friends and the fam and some cake. After yo, my broers, ek kan nie so gaaf op my birthday. I'm 30's wife. I'm 30, not you. Ons op pad na die afterparty toe, guys. Kyk hoe sit die groot man. Die ander mense huis. Straight uit die week uit na ander mense huis. Ek is 'n pa. Sy word 30. Ek het 'n set light hier so. Doei. Kom dan, jy moet op die stoel staan. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy
So ik wil net zeggen, dankie voor allemaal wat involved was en die surprises, die kleine surprises, even die wat die voorbereiding voor die koers, allemaal wat hier gekomen is. Ik is bijna lief voor jullie allemaal. Dankie voor mijn vrouw, dat zij georganiseerd voor allemaal om die te orchestreren en samen te werken. Ik weet dat is bijna belangrijk haar rol. Wat zij die doen, allemaal dit gaan samenwerken. So dankie voor dat. Ik moet zeker zo dat ik zeg, maar voor nou dankie. Die man als eerste in die lijn, maar die over 2 jaar is hier daar niet. Andere man zo is. Kijk jullie, glitterslippers. Hy flippers lyk my ma se skoene man. So daai was nou die Dinsdag, né? Op my birthday. So die Saterdag, dit was dit weer my birthday. Maar die enigste verskil is, die Saterdag het Auntie Lee en Tiffany van my koek en goed gemaak. My maale het die garage en goed meer opgedolly. Vandaag gaan we nog een beetje meer mensen komen. Nee, baie meer mensen. Dus ik heb nog 3 extra vrienden. En het was ook Auntie Lee's anniversary. So my ma wil baie graag vir Auntie Lee en dan kan Nolan iets gedoen het, maar dat hulle net 'n bietjie spesiaal vir op hulle anniversary terwyl ons my birthday nou weer vier. So die was nou die Saterdag. Vandaag celebrate onze anniversary ook. Hier is die Flower Girls. Staan ze. Beautiful. It's a nice cake right there. Yeah, so what we have here is a flake infused with alles. Niemand kan het lief ons 'n breakdown gee van wat alles hier is. Wat se koek, wat se chocolates is alles hierso? We have Kit Kat, we have flake, we have that bolletjes. Nice, met de bolletjes. Whispers. And yes, and we have Edo. Okay. Ja, so giant style. Is die ook edible, die 30? Ja man. Oh. Ik ben nog niet zo spijt. Flake is eigenlijk mijn favorite chocolate hier. Maar mijn 31st, kijk. Baie dankie alsjeblieft. Sexy vibes. Kom vat je die bacon nie. The baker's man, the baker's woman. Die enigste annoying ding van wanneer jy 'n major birthday het, sy moet die hele tyd foto's vat, bro. Wanneer dit jou wedding is, jou engagement, 21st, en nou het ek uitgevind by jou 30th ook, die hele tyd moet sy foto's vat. Ek praat van die hele dag. Ek het die gejoke toe ek sê is 'n klomp foto's hier. Maar die foto's wil sy vat, man. Sy is lief vir die mense, sy soek die foto's. Is maar net sy complain van op data is jou ruggie meer dieselfde soos it once was in your 20s, you know? Maar ek complain nie. Ek sal weer die foto's vat saam die mense. Ja, dit is harap en niet te Ja, dankie sê.
Like, it is. Who do you think is gonna win, Nima or Uta? Uta down, Nima. So jij had gedacht, ik is klaar foto's of wat? Ik was niet klaar niet. Kijk ja, was het tijd ne, wat ik even gesweeted me bro. Like, ik was moe van, like kijk je, jouw biceps man. Het voelt zoals het zam. Van hij koek was nogal, kijk je, hij denkt het nogal een beetje van een white zien ze. Zo, mijn voorkop werd gesweet. Ik heb wat toch niet gevraagd, joh, babes. Kan je gewoon mijn voorkop afvielen man. Het is like bad, die foto's gaan bad, like die mensen gaan denken, doen dit aan dat aan man. You know what I mean? Daar had mijn vrouw voor mij gewoon uitgezocht dat ik daarom een beetje piteren like. Toen me niet maar aankap, me niet plan joh. Toen me nou maar nog verder pauze. We hebben nog een klomp family members. We hebben nog een klomp voor hen. To get through, you know what I mean? So, we do it for the love of the game. Send a picture of the person. That's Nima, you are bad. There's no pictures of you. You need to win it. Hij heeft die boek uit Shem, net kijk eens even. Guys, Guys, be careful, dan kijken na. Ze krijgen old man string. There's a thing about 30. Kijk, ik heb nog mijn vingers aan die koek gedrukt van onder. Now I know. I know. Maar Sisa. No comment. No comment. Nice man. Say vlog. It's nuggets to vlogging now. Wat? Hoeveel dagen? 45 days? Zij is in die naal, maar het is amper data. Zij is samen amper data. Zij zegt dat hij niet heel goed doen. Broer, zij force het ding. Als in 1996 is zij basically data. I'm enjoying my life, bro. We're not the same. We zal zien in een maand. Nee, hoe een maand is het nog? Als het nog een maand is, dan is het eerst April. Oh ja. Zo in ik van ja nog laat in April. Het is nog 2,5. Nee bro, ik kan nog wel ABC en Berry Beat gaan zitten. Was dat die conversation weer hier was het altijd? It's too late bro. Zij hebben niet sas alleen gestaan. Jouw knieën is op pad. Hey bro, mijn Jouw rug. Nee, kijk. Don't go there, mijn rug is finish man. Ken je man, hij is vannacht al. Kamizie. Loop hard. Zij klopt. Hij vibes. Geef naar mij aandacht af voor de regen. Was op een Toen zei ik dat je eruit Peri. Kijk hier. Ja. Ja, los het maar daar. Ik wil wat slapen dan. Kijk hier. Wat snaakt zo'n game? Zij winnen mij altijd. Zij winnen altijd. Nee, ik ben makkelijk jullie. Ja, ik denk. We doen het nog samen. Het is heel erg jaren en die auto in niet. I feel like Maya is gonna start ending solid Maar hier, ik heb kwaai mensen wat van mij eet zo joh. Ik heb mensen dat koek maakt, pot. Ik maak die geen niet joh. Kijk eens wat hij elke dag deed toch joh. Ik maak die geen niet. Hey, dank je shit. Ik zie hier nog steeds een klomp wortels. Dylan, you know you're getting old when Stevie Wonder sings Happy Birthday.
Hey, bring him, baby. Een interessante t-shirt hier. Beetje gaan, beetje sterven. Geen dat ik er nog eens in zijn sterven, is niet gaan. Ik kan het allemaal niet zien. Ja, brother. Jouw shirt is straight. Ach, man, ik wil nog eens doen. Hij brengt. I said, Louis, what did I Wat zei je? Die het is bij met die tijd. Als loser weer door. Ja, man. Oh, wat zei Louis? Hij kon niet kijken. Louis, Formula 1 driver, Louis. Een Formula 1 driver. Louis Lindros. Ik hou niet eens van hij zomaar als spelen. Maar hij is door niet zijn song. Ik hou niet eens zo. Oké, dit is de voice op hij is aan het spelen. En die mensen erop, Oh, a beautiful story. Dat is alright, man. Ik wil eens aan mijn ik wil eens aan mijn slecht voelen. Nigga! Happy birthday. So dat was nou mijn birthday vlog. Bij 2 dagen van birthdays. So, ja man. Ik heb dat zo geniet. En wat mijn birthday zo special gemaakt die jaar, was mijn vrouw het mij surprise. Like, mijn vrouw heeft er heel erg uit haar way gegaan om zeker te maken. Ik vond surprise. Want zij weet, ik is liever voor haar surprise. Ik is liever aan de mensen surprise of special laat voelen. Maar zij heeft zeker gemaakt, nee, voor die jong, die jaar, die moet ook special laat voelen. Zij doen het elke jaar in haar eigen way. Maar die jaar het zij het like, different gaan doen als andere tijd. Ik was nog nooit surprised. So, joh. En like, zij heeft zeker gemaakt, allemaal kort die jaar, man. Like, en die Liela en Seanela wat die koeken en goede gebakken en die pizza goede gemaakt om te eten die dinsdag. Mijn malen wat die plek schoon gemaakt en voor mij distracted zodat Tiffany me kan surprise. Like, allemaal heeft voor mij gifts gekocht. Like, joh, het was heel erg waar allemaal heeft like kwijt ingekomen. So, die was heel erg kwijt. Over die algemeen, like, wat mijn birthday altijd amazing maakt, is dat ik is super grateful, like die jaren, die feit die jaren het mij uitgespaard nog een jaar, maar die jaren het mij surround met like mensen wat ik is heel erg lief voor die mensen, like ik geef zo bij om voor die mensen. So, op mijn birthday kan ik van allemaal van hulle gather onder één gebouw, zien ze in de dag geniet. So, van zoals jullie kan zien, ons in Nederland echt uitgegaan, joh, die uitgeëten of iets fancy gedoen, is niet braai en allemaal nooit zo. Away. Like, comment, subscribe. See you in the next vlog.